ZVL. Omroep ZVL. Op het stadhuis in Terneuzen wordt vandaag een bijzondere inwoner in het zonnetje gezet. De 12-jarige Joshua heeft namelijk ruim 400 cakes gebakken voor de voedselbank in Zeeuws-Vlaanderen. Wij gaan een kijkje nemen hoe hij in het zonnetje wordt gezet. Direct bij binnenkomst in de burgerzaal van Terneuzen werd Joshua ontvangen door verschillende familieleden. Zij hebben hem dan ook voorgedragen voor de vrijwilligersprijs omdat zij zoveel bewondering hebben voor een bijzonder initiatief van de 12-jarige tijdens de afgelopen kerstdagen. Om mensen die aan het al moeilijk hebben in onze samenleving, die aan afhankelijk zijn van de voedselbank, met kerst iets voor te bakken. Want hij wil graag bakker worden en bakken. Maar dat idee, dat kost ook geld. En wat heeft hij toen gedaan? Toen heeft hij overal dus flessen opgehaald voor statiegeld. En met het geld en een kleine sponsoring, en ik denk ook van pa en ma, heeft hij dus die ingrediënten kunnen kopen. En is hij aan de slag gegaan. Hij heeft het helemaal zelf bedacht, zelf uitgevoerd. Toch kwam er zeker ook wat hulp kijken bij de actie van Joshua. En zijn moeder die heeft, ik denk, 400 appels geschild. Ik ga even de getallen, dat weet ik niet, maar ik denk dat er ongeveer zoveel waren. Dus daar hebben de oven, die heeft daar zo'n beetje dag en nacht gedraaid in Huizen de Mul. Het gaat er niet minder op worden met al deze mooie bakspullen, denk ik. Nee, ja, dat is dan hem wel verdiend. Maar wij vonden dat als oud-tantes, want het is een achterneefje van ons. Ja, we zijn super trots op hem. Laat ik het daarop houden. Naast de vele familieleden was ook wethouder Laszlo van der Voorde aanwezig om Joshua de vrijwilligersprijs te overhandigen. Er zit er gewoon een heel mooi briefje bij van de kunstenares. Maar ook zeker namens de voedselbank. Uit te dragen aan de wereld iets moois maken. Al deze plotselinge aandacht was voor Joshua zelf een grote verrassing. Ik zou helemaal versteld van. En het zo is geregeld, want ik wist er geen eens iets van. Dus dat vond ik eigenlijk wel leuk. Hoe vaak Joshua de grote mand met bakspullen gaat gebruiken, weet hij al wel. Veel. Heel veel. Voor zoals taarten, koekjes en cakejes soms ook. Hij heeft ook al iemand op het oog om te verrassen met iets lekkers. Dat ga ik aan mijn vriendin een taartje maken en dan ga ik het aan mijn vriendin geven. Die heeft ook maar geluk met jou dan, hè? Ja. Het idee om ruim 450 cakes te bakken voor de voedselbank kwam weliswaar vanuit Joshua, maar leidde uiteraard tot een drukke periode voor het hele gezin. Ja, hij kwam met dat idee, dus we hebben een mail gestuurd naar de voedselbank. En dat ging akkoord. En toen hebben we gezegd van nou, daar gaan we ervoor. Ja. Voor vader Wesley is wel duidelijk wat zijn zoon het beste cadeau van vandaag vindt. Ja, bakken doet hij graag, dus nu heeft hij een hele doos vol met bakspullen. En ja, dat beeldje dat komt wel in zijn vitrinekast te staan, maar het bakken dat gaat natuurlijk wel gewoon door. En het beeldje zat hij inderdaad geregeld naar kijken. Ja. Dan rest er uiteraard nog maar één vraag. De omgeving Terneuzen kan binnenkort misschien wel mee gaan smullen. Dat zou kunnen, ja.